Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Zaterdag 9 januari, dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. De brandweer heeft vanmorgen een dode vrouw van 29 jaar uit een voertuig gehaald dat te water was geraakt bij de Isabelleweg tussen IJsendijken en Philippine. Het slachtoffer kwam uit Schoondijken. Rond 11:30 kwam de melding bij de hulpdiensten binnen. De brandweer heeft met 2 duikteams het voertuig en de omgeving onderzocht. Er zijn geen andere personen aangetroffen. De politie doet nog onderzoek naar hoe het ongeluk heeft kunnen gebeuren. Voor het onderzoek was de omgeving waar het ongeluk is gebeurd vandaag lange tijd afgezet. Het treinverkeer in Zeeland lag vanmorgen zo goed als plat door ijs op de bovenleiding. Een woordvoerder van de NS zegt te zijn overvallen door de vorst. Normaal gesproken wordt met extra treinen gereden om te voorkomen dat de bovenleidingen aanvriezen. Dat is nog geprobeerd, maar de mist was zo dik dat het water direct weer vastvroor. Slechts een handjevol treinen kon vanochtend vertrekken. Tegen 10 uur werd de dienstregeling weer hervat. Vanavond wordt preventief gereden om rijp op de bovenleidingen te voorkomen. Vandaag werd opnieuw gezocht naar de sinds half december vermiste Ishelle van der Velde uit Oostburg. Op verzoek van de familie deden zo'n 60 vrijwilligers mee, verspreid over 3 groepen. Als het ergste scenario daar is, dan leeft ze niet meer. Aan de andere kant hopen we iets te vinden, een rugzak of iets dergelijks, waar de politie dan iets mee kan en waar ze hopelijk dan op verder kunnen rechercheren. Er werd gezocht op plekken waar Ishelle graag kwam, zoals dit bos bij Katzand. Ook werd er opnieuw gezocht in het water van het Grote Gat, een kreek buiten Oostburg. De stichting Signy Zoekhonden speurde het water af met behulp van een hond en een sonar. De hond die nou op de boot zit, wanneer die iets ruikt of denkt te ruiken, dan springt hij te water. Op basis daarvan gaan wij dus de sonarbeelden scherper bekijken. Hij is eigenlijk leidend voor ons, de honden zijn leidend in het hele verhaal. Op basis daarvan gaan wij kijken of wij verder iets moeten doen. Ondanks de diverse zoektochten vandaag is Ishelle nog steeds niet gevonden. Nu is er nog niks van te zien, maar in juni moeten op deze plek in het Grevelingenmeer de eerste resultaten te zien zijn van wat heet 's werelds allereerste onderwaterbos. In navolging van de tiny forests die her en der aan land worden aangeplant, wordt een soortgelijk iets nu gedaan, maar dan onder water. Het minibos moet de gezondheid van het Grevelingenmeer helpen verbeteren, want het staat er slecht voor met het grootste zoutwatermeer van West-Europa. En met boomstammen, oesterriffen en de aanplant van onder meer zeegras moet dat een stuk beter worden. Zeegras kwam hier van oudsher voor en dat betekent dat we nu een plant terug gaan zetten, waardoor er veel meer ruimte is voor vissen bijvoorbeeld om tussen te komen, tussen te paaien, et cetera. Het is echt een kraamkamer straks op deze plek van leven in de Grevelingen. Het nieuwe stukje natuur moet ook gebruikt kunnen worden voor natuurlessen op basisscholen en onderzoek voor studenten. Maar naar hoe zij het bos van dichtbij kunnen bekijken zonder een nat pak te halen, wordt nog gekeken. Ik kan me ook heel goed voorstellen dat we hier iets met een vlonder of een brug of wie weet een glazen tunnel, dat zou natuurlijk perfect zijn. Maar ja. Of dat laatste hem gaat worden, wordt binnenkort bekend wanneer de eerste ontwerpen van het minibos worden gepresenteerd. Zeil- en surfcentrum Brouwersdam gaat vanaf het voorjaar een online windsurfwedstrijd organiseren. In oktober zou het Europees kampioenschap freestyle surfen gehouden worden op het Grevelingenmeer tijdens het evenement Dam X. Maar dat ging vanwege corona niet door en dit is het alternatief. We willen die gasten iets bieden die aan het surfen zijn, die daar een heel jaar voor trainen. Zo zijn wij eigenlijk gekomen met een online wedstrijd waar ze elke 3 maanden eigenlijk zelf een filmpje moeten uploaden. Die dan door dezelfde jury als het EK beoordeeld wordt. En zo krijg je toch een ranking eigenlijk. Deelnemers kunnen elk kwartaal 1 filmpje insturen waarin ze in 1 minuut hun beste trucs laten zien. De bedoeling was om er zelfs een online Europees kampioenschap van te maken. Maar dat ging de Internationale Watersportbond IFCA net iets te ver. Die geeft aan van we willen toch nog de kwaliteit houden omdat het nu 1 jaar is van op locatie, een jury, dat ze tegen elkaar varen. En omdat ze met dat video's nog niet zo bekend zijn, bang voor smokkelen, zeggen ze dat dat nog geen titel krijgt. Wie weet in de toekomst. De inschrijving is nog niet geopend, maar Jendroes hoopt op deelname van internationale surfers die normaal aan Dam X zouden meedoen. Ook voor hun sponsoren of voor hun media is het toch belangrijk dat ze zich naar buiten kunnen brengen. En dan is dit denk ik een mooie mogelijkheid.
Na de kou en de mist werd het een prachtige dag met veel zon en een zwakke noordwestenwind en nog een graad of 6. Dat is eigenlijk vrij zacht. Maar het zal juist door die heldere lucht opnieuw snel afkoelen tot rond het vriespunt vanavond. Er is kans op mistflarden. Wel neemt de wind ietsje toe en mistbanken zullen zich vooral voordoen in Zeeuws-Vlaanderen, terwijl er aan zee meer bewolking komt en daar kan ook een kleine bui komen. Dus er is opnieuw kans op gladheid door bruggen en viaducten, maar dat zal op mindere plaatsen zijn dan gisteren. Morgenochtend is er nog wat zon, mistbanken zullen snel weg zijn. In de middag komt er vrij veel bewolking, maar het blijft vrijwel overal droog. De maximumtemperatuur die is 4 tot 6 graden en de wind wordt matig uit het westen. Dat is windkracht 3 tot 4. Maandag neemt de wind wat toe en er is dan maar weinig of geen zon en later op die dag neemt de kans op regen ook sterk toe. Dinsdag is echt een buiige dag met vrij veel wind. Woensdag zijn er nog een paar buien en is het nog een graad of 6. Maar na woensdag wordt het weer kouder met kans op nachtvorst en een winterse bui. Dus het zijn afwisselende dagen in het weer de komende week. Tot zover in het kort het Zeeuwse nieuws en ook het Zeeuwse weerbericht. Zometeen dan ben ik bij u terug met het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Heel graag dus tot zo.